Sipke Hulshoff wen het nog altijd in Ljouwert. Maar verruilen het qua werkplak van Volendam. En dus rent hij nou op de dijk in Steef van op de Nijsteert. Dit vind ik wel een van de mooie dingen. Hè? Als het nou de stap was van Ljouwert naar Volendam, dan maakt het dit wel heel bijzonder. De hoeskes zijn bijzonder, hè? Het stukje toerisme maakt het bijzonder. Ja, het is gewoon heel erg leuk om hier rond te rennen. En zeker als ik het kan combineren met mijn werk. Prachtig mooi werk. Waarin herkent dat echte Volendamse? De hurdenwerkers ze kunnen redelijk cynisch wezen. Hè? Maar dat cynisme kan ik omslaan in enthousiasme als ik journalist en waar je mee bezig bent. Het eerste wat ze van die verwachten is in ieder geval dat het heel hard werkt. Dat docht Hulshoff bij FC Volendam onder haar trainer Wim Jonk. Een bijzondere combi. Jonk als topvoetballer die haast 50 interlands spelen, tegenwoordig met Hulshoff die als voetballer furoren maken in de Frieske woorden. Dan krijgt Sipke Hulshoff de bal samen voor de voeten. En hier gaat hij de hele week op oefenen. Het is 1-0 voor de Westerrijn. VV Zwaagwesteinde, had u daar alles van gehoord? Ja, het is dat je het net roept, maar hij heeft het volgens mij wel 1 keer tegen mij gezegd, dus het ging net wel een lampje branden. Heel een vreemde combi is het ek weer net, want de beide maalje kindelkoor van de trainerscursus. Daar is de basislijn van deze gearwerking. Dat weer in 2015, die kust in 2014, 2015, dat weer natuurlijk ook een wezenlijk, dat weer een beetje onkwam erboen. En dat in combinatie met wat we de laatste jaren, steeds maar dienen hebben. Ja, dat weer voor hem de reden om je te benaderen. De voetbalvisie waar hij over staat, maar ook wat hij uitstraalt qua dynamiek, energie. Nou wordt het wel heel positief allemaal over Sippe. Ja, we gaan straks over de kritische dingen hebben. Nee, maar het is gewoon zo. Het is een hele energieke man die het ook op een goede manier overbrengt op spelers. Ja, en daar gaat het natuurlijk om dat je dagelijks met een groep werkt. Dat je de energie elke dag omhoog kan krijgen. En dat je geen onzin verkondigt. Nou, hij verkondigt geen onzin. De training staat voor een grutpad onder leiding van Hulshoff. Hij krijgt de verantwoordelijkheid van Jonk en dat is ook wat hem Sabot bevalt. Zeker ten opzichte van de laatste jaren is mijn vrijheid als assistent wel wat groter als het laatste jaar bekend wie. En ja, dat werkt niet van de reden om jaren steeds in het assistentschap. In organisatie van training en dat soort dingen, daar is Sip natuurlijk wel heel geslepen in. En daar heeft hij natuurlijk ontzettend veel ervaring in. En ik ben natuurlijk heel individualistisch gericht. Dus ik kijk heel veel naar spelers individueel. En zo probeer je het plaatje compleet te maken. Acties maken, hup. Acties maken. Alleen bal kijken. Nou, achteraf is dit gewoon een hele goede keuze geweest, omdat het die eigen horizon verbreest. En de eerste de meesten kennen, het netwerk weer door. Ik ben ontzettend blij met deze stap. De bijnaam van FC Volendam is het andere oranje. Die kleur wint terrein bij Hulshoff. Maar dus streamt het gielblauwe bloed nog altijd terug zijn ieren. Ik ben weer opgegroeid. En daar ben ik als lief jonkje mee opgegroeid. Nou ja, ik ben al heel lang in de stad Ljouwert. Ik ben de 14 hier om verbonden geweest. En dat is natuurlijk voor mij deze wedstrijd wel heel speciaal. Maar als aankomende vreed die fluit wordt, ja, dan wil ik heel graag van Cambuur winnen.